thuis. Mijn naam is Dennis Hendricks, ik werk bij Company of Sports en wij zijn met Company of Sports mede-organisator van het WK veldrijden. Dan hebben wij de portefeuille maatschappelijk activatieprogramma. Het houdt eigenlijk in dat we allemaal side-events en activaties organiseren een heel jaar door. Ik denk wel 50 stuks. En dan zijn we hier vandaag aanwezig bij het waterfietsen op de Vest. De afgelopen tijd hebben we al andere activiteiten ook georganiseerd. We waren bijvoorbeeld aanwezig bij de Dikke Bandenrace van de Scheldeprijs. Gisteren nog was de Reinhard Fietstocht waar we grote sponsor van waren. En binnenkort staan er nog veel meer andere activiteiten op de planning. Dus denk aan een expositie in het museum over veldrijden, een WK wieleravond in de Dullard. Ja, noem zo maar op. We staan hier vandaag bij het waterfietsen, het eerste evenement wat ooit georganiseerd wordt in Hulst. En hoe is dat bevallen? Ja, dat is eigenlijk heel goed bevallen, want we moesten wegens groot succes moesten we de formulieren sluiten. Het werd namelijk gecommuniceerd op het Facebook-kanaal van het bezoekersmanagement hier in Hulst. En de volgende ochtend kwamen we op kantoor en zagen we dat eigenlijk elk plekje binnen een dag was volboekt. Dus hartstikke goed gaat het. We gaan met Tragel een Ride voor Tragel organiseren. Voor het personeel en voor de cliënten en voor elke Tragel-vestiging hier in de buurt. Dan gaan we verschillende routes plannen. Dus dat is voor cliënten die niet zo goed kunnen fietsen. Die gaan bijvoorbeeld met een begeleider op de duofiets of op een funtrain. En het personeel mag ook apart fietsen. Of de cliënten die wel zelf kunnen fietsen, daar bedenken we ook een route voor. Dus dat wordt van een rondje over Tragel tot 3 kilometer, 5 kilometer of misschien wel 20 kilometer. Gaan we verschillende routes voor hen bedenken. De WK wieleravond in de Dullard, 28 november. Die tickets zijn al te koop, dus die kun je op de website van de Dullard kopen. Er komen alleen maar oud-wereldkampioenen naartoe, dus een avond vol gezelligheid en allemaal leuke wielerpraatjes van de oud-wereldkampioenen. En dan hoor ik je ook zeggen over de expositie. Wanneer loopt dit in het museum? Die start vanaf 4 oktober tot en met het WK eigenlijk. Dus tot het WK klaar is, de maandag daarna, na het WK, kun je nog snel ook even de expositie bekijken. Maar je hebt dus maanden om het museum langs te gaan. 30 januari, 31 januari en 1 februari is het grote evenement eraan te komen. Dus als het helemaal goed gaat, lekker weer is, niet te veel sneeuwt, niet te veel wind en regen, dan verwachten ze 100.000 bezoekers verdeeld over de 3 dagen. En dan zit Hulst weer aardig vol, denk ik. Kun je nog mensen vrijwilligers gebruiken tijdens dat evenement? Of? Ja, we kunnen zeker nog vrijwilligers gebruiken. Daar gaan we binnenkort verschillende verenigingen aanschrijven om zich bij ons aan te melden om te vrijwilligen tijdens het weekend. Is er ook een soort van website waar jullie activiteiten op zichtbaar zijn? Ja, dat is op de website van het WK. Dus dat is hulst2026.com. En daar is een kopje met site events en daar kun je alle evenementen terugzien.